vrijdag de 13e. Gelukkig was het geen ongeluksdag. We hadden hele goede paarden. Heel goed keuringsweer. 's Morgens hebben ze de Enters en Twenters gekeurd. Veulens. Ik begreep dat de kwaliteit daar heel goed was. En ook mensen heel tevreden waren over de kwaliteit veulens. Andere jaren viel het nog wel eens tegen. Dan was het nog wel eens een keer van, heeft dat veulentje wel een eerste premie gehad. Maar nu waren het allemaal veulens die er heel goed uitzagen. En heel goed in type waren en heel goed bewogen. De Enters hadden misschien iets meer kwaliteit, hadden ze daar verwacht, maar ook toch hele jeugdige paarden die ook goed in het type stonden en ook heel goed bewogen. De Twenters waren van hele goede kwaliteit. Er kwam ook later de reservekampioen uit vandaag. Een heel mooi luxe Twenter van Michiel, een prachtig beestje. Wij zijn begonnen met de 3-jarige paarden. Die kwaliteit was enorm goed. Ik denk dat het zelden zo hoog niveau was. En als je dan ziet van wat voor kampioenen eruit rollen en wat voor paarden in de kampioensring lopen, daar mag je heel trots op zijn. En dat is ook echt de topkwaliteit. Nou, dan hebben wij 's middags zijn we begonnen met 4 tot 6-jarige stermerriën. Nou, die kwaliteiten waren veel meer dan andere jaren opgegeven. We hadden nu echt hele mooie 4 tot 6-jarige paarden. We waren zeer tevreden over de kwaliteit die er liep. Ook paarden die hier helemaal thuis horen op het hoogste niveau van centrale keuring. De kroonmerries, oude kroonmerries, er zijn later 8 modelmerries uitgerold. Ook daar goede kwaliteit. Ook de oudere modelmerries en de modelmerries dit jaar voor het eerst in de lange lijnen. Dat was een lust om te zien hoe dat zich heeft verhouden. Al met al een hele mooie centrale keuring.